Er zijn twee landen in Europa afgesneden van het Russisch gas, of die is dichtgedraaid. Bulgarije en Polen? Ja, Polen inderdaad. Nou ja, en zelfs Poetin ziet dat de dagen van Europa als beste klant voor zijn Russische energie geteld zijn. Dus we gaan nu even een soort van... Kijk, wat wij volgens mij in deze show proberen aan te tonen is een soort van... De eenzijdigheid van het narratief dat, dat verteld wordt in vooral in westerse media. Dat is een belangrijk onderdeel, geloof ik. En hier wordt even gewoon het narratief geëtaleerd. En dat is gewoon, zeg maar, tot gewoon meme-level shit. Maar als ik die headline zo zie... Zelfs Poetin ziet dat de dagen van Europa als beste klant voor Russische energie geteld zijn. Daarin voelt voor mij de erkenning te zitten dat Europa wel een soort van... Nou ja, misschien nog niet verloren heeft met het schaakspelletje, maar dat zit er wel aan te komen. Er zit nog wel het idee in, denk ik, dat die energiebehoefte op een andere manier te bevredigen is, dank je. Ja. Voorzien in, ja. Ja, precies. Nou ja, consuminderen. Maar goed. Dat is sowieso een goed idee, maar dat is een heel ander, heel ander verhaal, ben ik wel. Nee. Ain't gonna happen. In de strijd om Oekraïne verzetten beide kampen razendsnel hun bakens. Het Westen levert Oekraïne zware wapens, terwijl Rusland voor het eerst EU-landen van het gas heeft afgesloten. Tijdens de Koude Oorlog en de oorlog in Oekraïne van 2014 bleef Rusland gas leveren, omdat het een betrouwbare leverancier wilde zijn. Zelfs voor landen waarmee het een geopolitiek conflict was verwikkeld. Sorry hoor, maar de oorlog van 2014? Ja, dat vond ik ook vreemd. Maar dat is gewoon vooral een beetje dom, denk ik. Yeah. Maar wat ik wou zeggen, het is zeggen dat dus... Tijdens de Koude Oorlog en de oorlog Rusland wel gas en ook olie, maar dat wordt even verzwegen, dat nog steeds geleverd, omdat ze een betrouwbare leverancier wilden zijn. Omdat wij het wilden kopen, wij zijn het Westen, of wij zijn Europa, en zij wilden het verkopen. Dat is gewoon het werkt toch? Er zit niet een soort van idee achter van, oh, we moeten betrouwbaar zijn. Het is gewoon, ik heb dit belang, jij hebt dit belang. Oh, we ontmoeten elkaar hier. Dat is hoe een markt werkt. Nee, toch? Ze wilden dat wij ze aardig zouden vinden. Oh ja, oké. Okay. Ja, dat hebben ze wel geprobeerd overigens. Maar wij vonden ze niet aardig. Maar dat was misschien iets eerder al. Ja. Toen zeiden wij van, nee, we gaan jullie niet aardig vinden. Sorry man, kut voor je. Toen Rusland bijvoorbeeld meermaals probeerde bij de NAVO te gaan. Om het een dat inderdaad, ja. Overkoepelende veiligheidsstructuur te maken. À la de VN. En dat wilde de VS precies niet hebben. Dat is voorbij, wellicht omdat president Poetin ziet dat de dagen van Europa als beste klant voor Russische energie geteld zijn. Ik vind dat ook al een soort van, ja, misschien ben ik een beetje aan het nitpikken, maar de dagen zijn geteld. Het lijkt als zit een soort idee achterin van, ja, de geschiedenis heeft een soort verloop van, het gaat nou eenmaal zo of zo. En nee. Dat er niet soort van menselijke actoren zijn die daar dingen in kunnen doen. Het is een hele vreemde, teleologische manier om de geschiedenis te zien of zo. Ja, het lijkt me iets wat je besluit, niet iets wat je constateert, toch? Nee. Maar het is echt een soort, gewoon een soort sprookjes of zo, sprookjesverhaal van, oh, nou, ja. De dagen waren geteld. Er was dus eens. Blauwe. Ja. Omgekeerd is een boycott van Russische energie door de EU nu vrijwel onontkoombaar geworden. Nou ja, dat is echt onzin. Dat is gewoon hetzelfde. Hier kunnen we gewoon hetzelfde over zeggen. Volgens mij begint zelfs NOS toe te geven dat niet plausibel is om het ergens anders vandaan te halen. Wellicht. Europa moet zijn afhankelijkheid van Russische olie en gas zo snel mogelijk beëindigen, omdat Russische energie een politiek wapen is geworden, hè, dat elk moment door Poetin kan worden ingezet. Dat is, ja, moeten we er nog... Ja. Het is vooral heel ironisch om wel zo naar de wereld te kijken van energie wordt als wapen gebruikt, maar dan vervolgens niet te realiseren dat valuta's als wapen worden gebruikt. Nee, maar dat weten mensen nog niet, weet je. Sst. Dat pas als dat een soort van, dat gaat langzaam doorcijpelen, want dat is echt die soort van valuta-oorlog, om het maar zo te zeggen, die is in volle gang op dit moment. En dat gaat, de dollar gaat daar slechter uitkomen, zeg maar, qua machtspositie dan waar het nu in zit. Maar dat is nog niet echt door aan het zijpelen in het grotere publiek. Dus wordt er ook nog niet over geschreven in de kranten en zo. Pas als dat een beetje een wat bredere erkenning via andere kanalen vindt, dan gaan ze het langzaam, erkennen. Terwijl dit toch echt, denk ik, de allersignificantste onderstroom is van dit hele gebeuren. Ik denk dat dat het meeste gewicht verzet om de wereld te veranderen. Meer dan
wat er in Oekraïne gebeurt, of wat er met de NAVO gebeurt, of wat de uitkomst is van de oorlog, of welke blokken er ontstaan. Meer dan dat is wat er met de wereldwijde valutamarkt gaat gebeuren. Omdat het inderdaad als wapen kan worden gebruikt, op dezelfde manier als gas dat kan worden gebruikt. Je bent ervan afhankelijk van gas, en als degene die het aanlevert je ervan afsnijdt, dan ben je fucked. Nou, datzelfde geldt voor de dollar en wereldhandel, maar dat is iets moeilijker uit te leggen. En iets minder convenient. Ja, er is een video van De Nieuwe Wereld, kende mensen misschien wel, waarbij Willem Middelkoop zit. En die hebben het dan over het hele geopolitiek schuine streep monetaire verhaal, wat soort van schuil gaat achter de hele oorlog in Oekraïne. Zeker een aanrader, want die man weet oneindig veel meer daarover dan ik. En ook, denk ik wel, dan jij. Dat denk ik ook. Ik zal hem linken. De import van Russische energie... Ik moet even mijn voorleesstem opzetten. De import van Russische energie was om morele en strategische redenen al moeilijk te verteren. Terwijl Europa Oekraïne met miljarden euro steunt, maakt het elke dag een miljard euro over voor Russische energie. Geld waarmee Poetin zijn oorlogsmachine kan financieren. Er moet een punt komma zijn, maar... Ja, ja, het wordt gedaan alsof het een gift is, of zo. Alsof het niet gewoon... Kijk, wij zijn dit nu aan het opnemen. Daar hebben wij stroom voor nodig. Ik ga misschien douchen zo, daar heb ik gas voor nodig. Europa heeft die grondstoffen gewoon nodig voor zijn eigen voortbestaan. Voor zijn eigen... Ja, voortbestaan is misschien een groot woord, maar voor zijn eigen manier van leven. Ja. Het is niet zo dat daar een soort liefdadigheidsgebeuren aan de gang is richting Poetin of zo. Maar dat past wel een beetje bij die hele oorlogsretoriek natuurlijk. Dat alles wat de vijand een beetje gunstig uitkomt, wat wij doen, is dan meteen allemaal gewoon verschrikkelijk en slecht en bla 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 bla. Maar tegelijkertijd is de omgekeerde aanname er ook van: Rusland moet uit liefdadigheid dat gas blijven leveren aan Europa. Want als Europa zegt, wij gaan niet meer voor je gas betalen, en dan zegt Rusland, dan gaan wij het niet meer leveren. Dan zegt Europa, you're weaponizing energy! Dit gebeurde echt al in februari, toen er van de eerste sancties werd gesproken. Een van de dingen die op tafel lag, was om Rusland in het geheel uit Zwift te kicken. En onmiddellijk kwamen er aankondigingen van het Russisch ministerie van Buitenlandse Zaken. Als dat gebeurt, dan stopt de gaslevering naar Europa. Simpelweg omdat Europa dan geen manier meer heeft om te betalen voor het gas wat ze afnemen. En de reactie was toen vanuit alle hoeken, zie je wel, ze gebruiken gas als wapen. Terwijl het is gewoon een eis van liefdadigheid. Wij willen er niet voor betalen, maar we hebben er recht op. Ja, ons gas zit bij jullie onder de grond. Dat is gewoon een beetje de aanname. Ja, dat, en er zit een soort dubbele moraal in, inderdaad. Van wij kunnen eigenlijk alles maken, maar als zij iets doen, dan is het ho. Ja. Hallo, het is verkeerd. Zo wie immer. Om een einde te maken aan deze ongerijmdheid, werd al een EU-boycott van Russische steenkool afgekondigd. Nou, die kan je ook uit Duitsland halen. Waarschijnlijk zal olie deze week volgen. Daarna is het gas aan de beurt, waarbij Rusland overigens moeilijker te vangen is dan bij olie. Oké, dat wordt wel erkend. Moeilijker. In het ene geval kan het wel. In het andere geval kan het alleen als je voor, nou, ik weet niet welk percentage, maar een best wel groot percentage ophoudt met het gebruiken. Ik bedoel, je kan alle Duitse fabrieken uitzetten. Je kan Tata Steel platleggen. Oh nee, dan heb je geen gas meer, maar steenkool. Oké, nou dat komt ook uit Polen. Dat komt wel goed. Maar ik heb nieuws voor je. Ze doen liever je licht uit dan dat ze de fabrieken stopzetten. Dus dat denk ik ook. Ga maar kaarsen kopen. Dat is sowieso een goed idee. Gewoon, dat is al gewoon gezellig. Maar oké. Veel lidstaten, Duitsland voorop, aarzelen om de import van Russische energie abrupt te beëindigen. Uit angst voor stijgende prijzen, ontevreden burgers en een recessie die de economische basis van Europa kon ondermijnen. Nou ja, dat gaat gebeuren. en bovendien, ik vind het hier een soort van angst voor stijgende prijzen. Nou, sorry hoor, maar gewoon Duitsland heeft gewoon heel erg grote industrie. Eigenlijk als enige land in Europa. Echt een economie die gebaseerd is echt op industriële productie. En inderdaad zijn er heel veel banen en mensen mee gemoeid. Maar er zitten ook een aantal mensen die dat allemaal bezitten, al die productie. En die hebben macht. Zou ze misschien op een beetje anachronistische manier de bourgeoisie kunnen noemen. Die hebben heel veel macht in het politieke bestel in Duitsland. Hè? Ondanks dat ze geen zetels hebben. Ja, I guess so. Dat is potato. Ja, maar dat mag je niet. Dat is alleen in Rusland. Hè? Laten we dat niet vergeten. Maar het feit dat zij al dat bezit hebben, geeft hen ook een immense politieke macht. En die gaan het niet leuk vinden als ze gewoon
dan wel geen gas en olie meer kunnen krijgen. Dan wel daar heel veel meer voor zouden moeten gaan betalen. Dus wat dat betreft denk ik dat Duitsland zoiets gaat hebben van nou, dat doen we niet. Duitsland is altijd opvallend goed met Rusland ook. Zeg maar vergelijking met bijvoorbeeld Frankrijk of Engeland. Oostpolitiek. Frankrijk ook wel. Ja? En Nederland is volgens mij een best wel grote exportpartner van Rusland. Of is in ieder geval in het verleden geweest in de afgelopen paar jaar. Dus West-Europese landen die hebben vaak toch wel een redelijk oké band met Rusland. Omdat het gewoon wel ja, er is. En je moet er iets mee. Ja, dat wordt een beetje vergeten inderdaad. Ja. Dat het er is en je er iets mee moet. Maar ook om even terug te komen op die eerste zin. Al die dingen zijn technocratisch. Van uit angst voor stijgende prijzen, ontevreden burgers, een recessie. Maar dit zijn dingen die in cijfers uit te drukken zijn. Het is een beetje het verschil tussen je loopt de supermarkt binnen en alles is duur. En je loopt de supermarkt binnen, maar de schappen zijn leeg. Dat is, zeg maar, zij zitten nog in onze huidige belevingswereld, maar dan dat de variabelen iets kutter zijn. Maar waar we hiermee heen gaan, is dat gewoon dingen niet moeilijker of duurder of langzamer worden, maar dat dingen gewoon niet meer kunnen. En dat besef, dat is gewoon nog te onwereldelijk om te kunnen geloven dat dat een mogelijkheid is. Dat gaat niet doordringen totdat de realiteit ze in het gezicht mept, om een anglicisme te gebruiken. Ja, dat zeg je wel goed, maar dat is best logisch ook, want iedereen die nu leeft, nou ja, je hebt een paar mensen die nog de hongerwinter en zo, dat heroïsche gebeuren hebben meegemaakt. Maar verder, iedereen die nu leeft is gewend om te leven in een wereld waarin consumptiegoederen en eigenlijk alles en alle nieuwe dingen in een soort van overmaat beschikbaar zijn. Dus ja, het is heel moeilijk voor te stellen dat dat kan stoppen. Er is wel een verschil tussen niet weten hoe het is als dat er niet is en begrijpen dat dat kan gebeuren. Ja, maar als je daar je hele leven in leeft, kan ik me heel goed voorstellen dat dat inconceivable is. Die aarzeling is begrijpelijk. Maar de afsluiting van Polen en Bulgarije laat zien dat de import van Russische energie zo snel mogelijk moet worden afgebouwd. Maar waarom heeft dat laten zien? Want ze hebben geen gas en olie meer, dus we moeten geen gas en olie meer van ze afnemen. Ja, of wij zo? Moeten de kraan dichtdraaien, anders doen zij het. Ja. Je zou nog het argument kunnen maken dat het laat zien dat de afhankelijkheid van die import moet worden afgebouwd. Maar ook met dat argument, weet niet of ik het daarmee eens ben. Ik vind het wel leuk dat altijd de EU een soort van bezongen van ja, het heeft ervoor gezorgd dat Frankrijk en Duitsland voor productie van kolen en staal, zeg maar, aanvankelijk, dat ze dat samen gingen doen en ze daardoor afhankelijkheid gecreëerd hebben en daardoor vrede, het altijd vrede is geweest. Ja. Dat zouden we ook met Rusland kunnen doen. Stel. En dan is er nooit oorlog met Rusland. Sweet! Dit argument moet je zeggen, gewoon in een discussie met mensen. Lachen is dat. Ja. Gewoon mensen thuis, doe het. Doe het een keer. En dan gaan ze je leuk vinden. Heel leuk. Ik vind het wel op. Dit is een beetje een zijspoor. Dit mag je eruit knippen. De gevolgen daarvan zijn overkomelijk als de laagste inkomens worden gecompenseerd en Europa versneld op zoek gaat naar alternatieven. Gecompenseerd met wat? Onze valuta is naar de tering aan het gaan door inflatie, niet door deze oorlog. Dat wil ik ook even duidelijk zeggen. Dat is gewoon een proces wat al heel lang gaande is door middel van het monetaire beleid wat sinds 2008 gevoerd, eigenlijk in 2008 in extreem is, maar ander verhaal. Je kan niet oneindig euro's blijven bijdrukken. Dat zien we nu. Dus waar ga je dat geld vandaan halen om de armen te compenseren? Bij de rijken weghalen. Maar dat gaat niet gebeuren. Ja. Wij zorgen zelf ervoor dat ze arm worden en laten we ze daarna wel compenseren. Ofzo. Je kan er ook voor zorgen dat ze niet armer worden. Kan je ook doen. Het draait ook de werkelijkheid om. Want als er niet genoeg gas is, kan je dat niet compenseren door geld bij te drukken. Uiteindelijk is het zo dat we de waarde van gas uitdrukken in geld. Maar hier wordt gedaan alsof de waarde van geld wordt uitgedrukt in gas. En als je een tekort aan gas hebt, kan je gewoon geld bijdrukken en kan je daar gas van kopen. Omdat het idee van daadwerkelijke schaarste, van finity, van eindigheid, niet meer past in ons huidige economische denken. Omdat het nu de facto niet zo is. Dus bijdrukken om iets aan te schaffen wat er gewoon letterlijk in hoeveelheden dingen niet genoeg is, dat gaat niet werken. Nou, je kan geen gas bijdrukken, nee. Dat gaat niet lukken.
Dat zou wel mooi zijn. Nee, maar dat is wel interessant. Het concept schaarste inderdaad. Dat lijkt volledig absent te zijn. Een soort van in dit soort economische redeneringen. Maar ook dit soort, zeg maar, politieke redeneringen. Ja. Echt. Maar in onze samenleving bestaat schaarste ook geheel uit geld. Voor individuen gezien. En voor begrotingen. Niet uit daadwerkelijke grondstoffen. Zeg maar in de praktijk of zo. Tot nu. Ja. Of tot een aantal jaar geleden. Ja, precies. Dat is de schaarste zoals we die beleven. Oh, ik kan dit niet kopen, want ik heb niet genoeg geld. Niet van, want het bestaat niet of zo. We kunnen een fiets kopen, maar er zijn er maar 2 te kopen in heel Nederland. En 10 mensen willen er eentje hebben. Rusland en het Westen raken steeds meer verwikkeld in een conflict dat langer gaat duren dan wanneer de grenzen aan beide zijden worden verlegd. Rusland is bereid pijn te lijden door Europa, zijn belangrijkste klant op energiegebied, af te stoten. Europa kan niet achterblijven. De logica van een escalerend conflict vraagt om een heroriëntatie van het Europese denken op moreel en economisch gebied. Moreel gebied. Maar hier wordt gewoon even gewoon wat woorden gezegd, toch? Waar gaat dit over? Wat betekent oriëntatie op moreel gebied? We moeten even gewoon allemaal ethiek gaan. Oh ja, ik weet niet van. Dat is niet gaande hoor. Ik zie geen verschil tussen het morele denken in Europa van nu en van een jaar geleden. Ik vind het ook interessant dat een escalerend conflict logica zou hebben. Dit hier waar ik mijn scriptie ook een beetje over schrijf. Over dit soort manieren van denken. Alsof zo'n conflict, alsof daar een soort van bepaalde covering law modellen zijn te bedenken. Hoe dat dan verloopt of zo. Ja. Terwijl, en dat onderkent een soort van de spontaniteit of misschien zelfs de absurditeit van de geschiedenis. Maar ik zou deze zin ook anders schrijven. Ik zou zeggen, de logica van een escalerend conflict vraagt om volledig inzetten op een diplomatieke oplossing om verdere escalatie te voorkomen. Ja, maar precies. Maar zeg maar, jij wil het conflict oplossen. Zij wil het conflict winnen. Dat is echt een belangrijk verschil. Ja, zeker. Is het ooit gebeurd dat een conflict oprecht is gesetteld doordat het is gewonnen, vraag ik me af. Iedereen doodmaakt. Ik bedoel, kijk bijvoorbeeld naar de Eerste Wereldoorlog. Is dat gewonnen? You fucking bet your ass. Een van de twee kanten heeft gewonnen en ze hebben de andere kant helemaal kapot gemaakt. Gaat niet weg. Als iemand een oorlog verliest en als die bevolking dan van alles wordt aangedaan, dan zijn ze er nog steeds. En dan koesteren ze zo'n gevoelens van wroeging. En dat leidt tot in de toekomst de behoefte om weer terug te komen en harder terug te slaan. Ik kan meer voorbeelden noemen, maar in oorlogen waar een van de twee kanten volledig is overwonnen, moeten ze tot op de laatste worden uitgemoord, zoals een beetje bij de inheemse bevolking van Noord- en van het Amerikaanse continent is gedaan. Noord-Amerika, daar is het redelijk goed gelukt. Daar hebben ze daadwerkelijk voorkomen dat de verliezer vervolgens weer opstond en zeg maar het weer omkeerde. Als dat lukt en de verliezer wordt weer de winnaar, dan wordt de winnaar de verliezer. En dan kan je het circus gewoon opnieuw beginnen. Dat is een beetje wat er nu in Artsakh gaande is, in Armenië, Azerbeidzjan. In de jaren 90 heeft Armenië gewonnen. Nou, dat heeft Azerbeidzjan niet goed gezeten. En nu hebben zij gewonnen. En nu wil Armenië weer terugslaan. De geschiedenis van Engeland en Frankrijk is ook een leuk voorbeeld, gewoon sinds fucking altijd. Ja. Ja, nou, ik zal het nog maar een keer zeggen. Elke orde is een tijdelijke. Europa mag niet langer afhankelijk zijn van een vijand van de vrijheid. Ja, daar moest ik ook een beetje van kotsen toen ik hem lag, inderdaad. Hè. Oh ja, maar dat vind ik altijd leuk, zeg maar. Wat bedoel je dan met vrijheid? Het heeft ook niks te maken met de rest van het artikel, overigens. Maar dat terzijde. Wat betekent dat dan, vrijheid? Het is zo'n woord wat een soort buzzword. Gewoon, dat kan je gewoon zeggen en dan... Ja. Oh ja, ze zijn de tegenstander van de vrijheid. Terwijl, als je hier gewoon in minimumloon werkt, dan werk je echt, ben je echt niet vrij hoor. Maak je maar geen fucking zorgen. Maar als je ergens anders gas vandaan wil halen, noem een gasexporteur die niet, hoe zeg je dat, questionable is. Of een andere exporteur van fossiele brandstoffen die niet questionable is. Ik kan er een hoop noemen die een stuk erger zijn dan Rusland. Dan zou je eigenlijk ook moeten zeggen, ja, waarom wil je in een land wonen wat schenders van mensenrechten steunt? Oké, dan moeten we dus ook allemaal gaan emigreren naar, ik weet niet, fucking, ik kan niet eens wat bedenken, Pacifische eilanden of zo. En zelfs dan weet ik niet zeker of je er aan ontkomt.
Ja, er wordt een soort morele puurheid gezocht die niet bestaat en nooit zal bestaan. En dat terwijl niemand verantwoordelijk is voor meer burgerdoden sinds de Tweede Wereldoorlog dan westerse landen. Dit is gewoon, dit is niet een kwestie van mening of analyse of opvatting, dit is gewoon een kwestie van tellen. De economische prijs van een energieboycott is de prijs die betaald moet worden voor het verdedigen van de Europese vrijheidsorde waarop Rusland zo'n inbreuk maakt. Nou, mag ik je iets vertellen over de Europese vrijheidsorde waar Rusland, in ieder geval 2 keer in de relatief recente geschiedenis heeft ingegrepen om die enigszins te herstellen. Namelijk de Napoleonitische oorlogen en de Tweede Wereldoorlog. Ja, ik weet niet. Ik word hier gewoon een beetje verdrietig van. Maar als we gaan kijken naar de afgelopen 20 jaar, of laten we zeggen Oekraïne, waar het nu over gaat. Waarom grijpt Rusland in? In het geval van de Krim is er een referendum geweest wat door elke pijler die hier onderzoek naar heeft gedaan, is bevestigd dat de uitkomst overeenkomt met de publieke opinie. Datzelfde geldt voor de Donbassrepublieken. En dat is tot waar de militaire operatie zich grotendeels beperkt. En om Oekraïne een soort van toonbeeld van Europese vrijheidsorde te noemen, dat is echt belachelijk. Want er zijn gewoon burgemeesters die zich bereid hebben opgesteld te onderhandelen met Rusland om de boel ordelijk te laten verlopen in deze invasie. Verdwenen, vermoord, waarop mensen van het ministerie van Buitenlandse Zaken dingen hebben geplaatst op Telegram als een verrader minder. Ik bedoel, dat is gewoon dictator shit. Mensen die niet meegaan in het beleid van de centrale overheid worden gewoon van kant gemaakt. En ja, dat is dan die vrijheidsorde waarop Rusland zo'n inbreuk maakt. Ik bedoel, Oekraïne, los van wat je vindt van het idee van een liberale parlementaire democratie, Oekraïne is niet eenzelfde soort staat, politiek gezien, als de meeste Europese staten zijn. Dus als je dit zou zien als aanval op het politieke systeem van Oekraïne, dan heeft dat hier nog steeds helemaal niks mee te maken. En ik weet, de Europese vrijheidsorde is een bullshit term, maar we weten ook wat ze ermee bedoelen en die wordt niet bedreigd hierdoor. Er wordt een beetje gedaan alsof Oekraïne al onwel lid is van de EU. Alsof het soort Frankrijk is, maar dat is niet.